Ja. We kunnen met de jongens gewoon doen. Ja. Wat is niet? Wat is goed genoeg? Goed genoeg. Ja. Een saxofoon dan. Nog, een goed bij. Dus je dus gesloten, maar denk ik. Maar is wat een klapperij erbij. Oh. Ja. En dit is klapperij. Met een nummer op de Engels uit mag doen. Kom. Ik was aan Mexica. Oh. Ik was aan Buenos Aires. Oh man. Ik sprak heen. Dus wie wat gemaakt? Ja, ja. Titeling, ga je daar nummer... Oh En man. dat heb ik gekund. Oh man. En dat aan chicken eraan. Dat was een zeiltje. Dat was vroeg. Dat was een vroeg niet goed gegaan. Ja, ja. Er is maar lekker op de Jupiter. Op de zoekpizza. Nee, also, respecteert me, dan respecteer je zo. Ja, ja. Ja. En dan net dat Ja, ja. voorheen. Je moest het respecteren, maar korte daarna je het trekt. Dat is de kreet. Ja, ja. Respect of respect. Nou, Oh man. als je met een kom lekker aan. Je gaat het wel naar. Wat doe? Een kaart. Gewoon ding hoor. Dat was... De rest is sure. Oh man. Ja, weet je wel. Zo'n sure. Maar ja. Maar dat is goed even. En niet dat is van de Miramar, Ja? van de Airways. Oh man. West Airways, Miramar. Dus dat was Ja. Californië. Hè? Ja. Dan, als we eens wat Topgang af, dan is wat beschreven wat Miramar. Dat is heel goed. Dat is het Ja, ja. Dat is een Griechman. Ja. Maar ja. Als jij daar... Ja, ja, shit daar. Die baas uitslaan. Maar ja. Allee, ciao, ciao.